een likmefestje. Dat hoort iedereen. Stille nacht, heilige nacht, twee keer hetzelfde. Alles slaapt, eenzaam waakt, niet voor uit te branden. Maar als je goed luistert, haalt Stille Nacht muzikaal juist alles uit de kast om je te verleiden. Op papier ziet het er simpel uit. Kijk maar, allemaal korte fragmenten en veel herhaling. Maar dat simpele en die herhaling bevorderen de ontroering. De melodie is zo eenvoudig dat je er gemakkelijk gevoel in kunt stoppen. Precies 200 jaar geleden, op kerstavond 1818, gebeurde dat voor het eerst. De 26-jarige hulppriester Jozef Moor pakt zijn gitaar en loopt naar de kerststal in Oberndorf, in de buurt van Salzburg. Hij schrijft de tekst over een goddelijk knaapje met krulhaar. Naast hem staat Frans Gruber, de kosterorganist die de muziek een paar uur tevoren heeft gecomponeerd. Moor en Gruber hebben nooit geweten dat het 2 eeuwen later de grootste kersthit aller tijden zou zijn. Ze waren geïnspireerd door oude dansmuziek. Maar Stille Nacht zit ook vol met technieken die nu in de popmuziek worden gebruikt. Bij de première in 1818 zongen Moor en Gruber tweestemmig. Ze zaten aan elkaar vastgeklonken met het interval van een terts of een sext. De Beatles deden het 1,5 eeuw later net zo. Luister maar eens naar dit liedje. De tweede stem loopt hier voor een groot deel parallel aan de melodielijn. Close your eyes and I'll kiss you. Voor de maatsoort en het ritme van Stille Nacht greep Frans Gruber terug op de Siciliano, een oude dans met een schommelende beweging. Die werd voor slaapliedjes en herderscènes wel vaker van stal gehaald. Zelfs Bach was er in het Weihnachtsoratorium niet vies van. Als tempo koos Gruber largo, de Italiaanse aanduiding voor breed, langzaam en gedragen. Het trage tempo draagt bij aan de ontroering. En een schommelbeweging bevordert saamhorigheid. Kijk maar eens naar deze mensen die hun geliefde lang hebben moeten missen. Als ze elkaar aan de hals vallen, bewegen ze vaak langzaam heen en weer. Maar de popmuziek is nooit ver weg. Stille Nacht heeft een simpele maar slimme melodie. En dat geeft hitpotentie. Het gaat in je zitten of je het leuk vindt of niet. Je onthoudt hem meteen en zingt hem je leven lang mee. Speel de akkoorden van Stille Nacht maar eens op een gitaar. Schema 1-4-5-1. Het lied bestaat uit slechts 3 akkoorden. Trap 1 is de grondtoon. Thuis, zo je wilt. Trap 4 is een uitstapje. En die wil naar trap 5. Of weer terug naar huis. Trap 5 lost mooi op naar trap 1. En is bij uitstek geschikt om een gevoel van naar huis gaan te creëren. Dezelfde trappen hoor je tegenwoordig ook terug in veel popliedjes. Door die harmonische eenvoud komt de climax des te beter uit. Luister maar naar dit stukje. De melodie klimt naar zijn hoogste punt en komt dan tot stilstand. Je hangt even in het ongewisse. Het is alsof de muziek een vraag stelt die in de slotmaat wordt beantwoord. En dan vloeit de melodie vanaf het hoogste punt snel naar beneden. Bij de slotnoot krijg je het fijne gevoel dat je thuiskomt.